Een hele goede dag iedereen, welkom op deze video over Pim Pam Poen, waarbij ik met u de materialen overloop, kort toelicht hoe dat de visie in elkaar steekt en ook nog even inzoom op het digitaal platform Cabas. Eerst en vooral, Pim Pam Poen, wat is dat nu juist? Wel, dat is een set van beeldwoordenboekjes die bedoeld is om anderstalige nieuwkomers, anderstalige kleuters of kleuters in het algemeen een breed gamma aan woordenschat aan te bieden. De boekjes zouden een voorleesmoment moeten creëren tussen leerkracht en leerling op school, maar vervolgens in een tweede fase geven we de boekjes ook mee naar huis, zodat kinderen eigenlijk een voorleesmoment hebben tussen ouder, zoon of dochter. Het is de bedoeling om taal leuk te maken, om ze te motiveren om die taal ook thuis extra in de kijker te zetten en extra te spreken en daar echt wel tijd voor vrij te maken. Enerzijds is dat heel belangrijk, die brede basiswoordenschat, om zichzelf zeker te voelen, een deel uit te maken van de klasgroep en actief te willen deelnemen. En anderzijds merken we ook bij het begin van het schooljaar, als die brede woordenschat er is, zeker naar aanloop van een eerste leerjaar, dat kinderen eigenlijk een veel hogere leercurve hebben, omdat ze perfect eigenlijk en beter kunnen volgen wat de juf of meester aanreikt. Eerst en vooral is het belangrijk om te weten dat we enkele basismaterialen aanbieden. Dus we hebben 16 verschillende beeldwoordenboekjes, die zijn opgedeeld in 2 verschillende sets. Set 1 is boekje 1 tot en met 8 en set 2 is boekje 9 tot en met 16. Die eerste set die doelt eigenlijk voornamelijk op de basiswoordenschat en die tweede set die gaat al iets verder naar uitbreidingswoordenschat. Als ik nu zo'n boekje bijneem, een boekje dat u in de eerste fase dus in de klas inzet tussen leerkracht en leerling. Ik sla dat open en ik krijg direct de indicatie van het eerste boekje van Pim Pam Poen. En hier onderaan zie ik ook een QR-code die zowel door de leerkracht als door de ouders gescand kan worden, waarbij je nog eens de uitspraak van de woorden krijgt. Dus heel handig voor die uitspraak nog eens auditief aan te bieden aan de leerlingen of aan de ouders. En wanneer ik verder het boekje opensla, krijg ik eigenlijk een perfecte inleiding waarom Pim Pam Poen wordt ingezet, waarom de kinderen de boekjes mee naar huis krijgen. Maar deze brief is ook op ons digitaal platform in meerdere talen beschikbaar. Dus op die manier kan je het ook in een andere taal aan de ouder nog eens extra meegeven. Vervolgens nog enkele oefentips die u eveneens in de brief terugvindt. En daarna komen we eigenlijk aan de verschillende woorden die we visueel en in tekst en eventueel ook auditief gaan aanbieden. U ziet altijd dat er een afbeelding is van het woord. We gaan binnen Pim Pam Poen ook zo min mogelijk verkleinwoorden gebruiken. En de woorden staan ook altijd in enkelvoud aangeduid. En u ziet ook dat we ook altijd werken met het bijpassende lidwoord. Dus eerst dat voorleesmoment tussen leerkracht en leerling. En vervolgens gaan we eigenlijk ervoor zorgen dat we de boekjes meegeven met de leerling. Dat er een voorleesmoment komt tussen leerling en ouder. En belangrijk daarbij is dat de kinderen de woorden overlopen en gaan uitspreken en gaan benoemen en dat de ouder meedoet. De ouder kan meedoen zowel in eigen taal als in het Nederlands. De bedoeling is eigenlijk om echt het moment te creëren thuis om met taal bezig te zijn en daar tijd voor vrij te maken en kinderen te motiveren om tijd daarvoor te maken. We merken dat er vandaag de dag eigenlijk heel weinig tijd wordt besteed bij anderstalige nieuwkomers voor het Nederlands buiten de klascontext, omdat ze thuis voornamelijk hun eigen taal spreken. En op deze manier willen we die Nederlandse taal ook wel integreren buiten de klascontext. Vervolgens zijn er ook heel wat zaken die we gaan aanbieden via het online platform. Dat is een derde stap, waarbij dat we eigenlijk eens willen evalueren wat de kinderen juist kennen. En in die derde stap via het online platform zijn er een aantal oefeningen, verschillende soorten oefeningen die ik met u even ga overlopen. Om het digitale platform Cabas te raadplegen opent u de webbrowser op de computer of tablet en kan u surfen naar www.cabas.be. Dan komt u op deze landingspagina terecht waarbij u kan selecteren of u leerling of leerkracht bent en ik ga met u door het leerkrachtensegment gaan op dit moment. Is de school al geregistreerd voor Cabas? Dat is een belangrijke stap. Wel, u kan altijd navragen bij uw directie wie de schoolbeheerder is voor uw Cabas.
Moest de directie een negatief antwoord geven en zeggen dat de school nog geen account heeft op Kabas, dan kan u altijd surfen naar www.kabas.diekeuren.be. U kan dan, losstaand van de info te lezen, kan u ook links direct op bestellen klikken. En bij bestellen kan u een aanvraagformulier indienen waarbij u de school kan registreren en een schoolbeheerder kan aanduiden. En dan na een werkdag of twee werkdagen ontvangt u een bevestigingsmail waarbij de schoolbeheerder de school kan opstarten. Hoe dat we dat juist doen, zo'n school opstarten, dat kan u altijd terugvinden via de website www.kabas.be, dus op het online platform zelf. En rechtsbovenaan, via veelgestelde vragen, bieden wij instructiefilmpjes aan hoe je juist het platform start klaarmaakt. Die schoolbeheerder die kan je dus van een account voorzien. Je meldt aan met je mailadres of gebruikersnaam en je wachtwoord. En wanneer ik dan op aanmelden klik, krijg ik toegang als leerkracht tot het platform. Dus wat vinden we hier allemaal terug? Op mijn dashboard staat als favoriet al de methode Pimpampoen. Dat is omdat ik die zelf tot favoriet heb benoemd. Maar je kan ook via de knop methodes alle methodes waartoe je toegang hebt raadplegen. En als je dan naar beneden scrolt en bij Pimpampoen een hartje zou zetten, dan komt die methode op je dashboard terecht. Dus ik kan daarop klikken en ik zie hier dat ik rechtstreeks kan gaan, door op dit icoontje te klikken, rechtstreeks kan gaan naar het lesmateriaal. Ik klik daarop en nu krijg ik links een inhoudstafel te zien. Standaard sta ik al op de inhoudstafel bij algemeen, waarbij ik een overzicht kan krijgen van de doelen die worden aangereikt bij Pimpampoen. Ik ga daar eens op klikken. Ik krijg hier een overzicht van welke doelen en eindtermen er worden behandeld volgens de verschillende onderwijsnetten. Ik krijg ook een leerkrachtenhandleiding die ik kan openen, waarin nog eens uitvoerig staat beschreven hoe dat je de materialen het best inzet en hoe je ze het best kan toepassen, als ook meer informatie over die digitale tools die worden aangeboden. Je krijgt ook de mogelijkheid om een bestand te downloaden waarbij de woordenschatlijst zichtbaar is in thematische structuur. Dus we krijgen hier alle woorden die betrekking hebben tot het lichaam, met het bijhorend boekje waar je die in kan terugvinden. Dus dat is de thematische indeling. En verder heb ik ook nog een bibliotheekkaart. Dat is een kopieerblad dat ik kan invullen om te registreren wie welk boekje mee naar huis heeft gekregen. Zodat ik dat ook vlot kan opvragen terug. Verder zien we ook dat het digitaal platform is ingedeeld in de boekjes 1 tot en met 8 voor basiswoordenschat en 9 tot en met 16 voor die uitbreidingswoordenschat. En dat we ook nog een rubriek brieven hebben. Ik ga eerst naar die brieven even gaan. En daar zien we eigenlijk dat we die inleiding van Pimpampoen, die het begin van het boekje in het Nederlands staat, dat we die ook aanbieden in verschillende talen. Dus u kan die brief perfect openen, erop openen te klikken en die afdrukken voor de leerling of voor de ouders. Zodat die ook perfect op de hoogte zijn waarom het juist wordt ingezet en dat voorleesmoment eigenlijk goed kunnen creëren. Dan ga ik bijvoorbeeld eens een digitale tool laten zien. Dus er zijn hier twee indelingen, 1 tot 8, 9 tot 16. Ik ga nu het voorbeeld nemen van de eerste 8 boekjes. Ik klik daarop en dan kan ik mijn specifieke boekje gaan aanduiden waarbinnen de oefeningen zich bevinden. Pimpampoen 1. Je krijgt nog eens een bestand dat de woorden oplijst die allemaal in dit eerste boekje aan bod komen, voor u in één oogopslag zichtbaar. Je krijgt ook knipkaarten, dat zijn de afbeeldingen van de woorden die worden aangereikt. Die kan u dan verknippen en op een andere creatieve manier aanbieden aan de kinderen, losstaand van het boekje. En u kan hier ook op het segment digitale tool klikken. En dan heeft u eigenlijk de mogelijkheid om in een derde fase te gaan evalueren of de leerling de woordenschat beheerst. Dus ik heb op openen geklikt en ik kom dan op het eerste deel van het eerste boekje van Pimpampoen, de digitale tools. Ik klik op start en je hebt verschillende oefentypes. Er zijn verschillende spelvormen die we eigenlijk aanbieden om de leerling te evalueren en met die taal nog eens bezig te zijn. Eerst en vooral is het een simulatie van welk woord hoor je juist. Dus er wordt iets voorgelezen, leerlingen klikken aan welk woord ze juist horen. Vervolgens is er ook een sorteertool, waarbij we verschillende woorden gaan sorteren. We bieden ook de mogelijkheid aan om verschillen aan te duiden, verschillen te zoeken tussen foto's en die te benoemen. Wat past er niet in het rijtje?
ook een simulatie. En als laatste heb je ook nog een simulatie die eigenlijk schetst waarbij de kinderen moeten kiezen wat bij elkaar hoort van de verschillende woorden. Eerst en vooral, welk woord hoor je? Dat is dus wanneer ik die digitale tool open. Kan ik op start klikken. En nu de bal. De bal. En kan ik eigenlijk de bal in het vak slepen en kan ik naar de volgende oefening gaan. Dus op deze manier kan ik perfect die basiswoordenschat van dat eerste boekje via een auditieve vorm aanbieden en dat kinderen het juiste woord, of de juiste afbeelding liever, in het kadertje slepen. Een tweede was de sorteertool. Wanneer ik die open, kan ik weer volgens dezelfde stappen eigenlijk op start klikken. En nu gaan kinderen sorteren wat juist bij elkaar hoort. En tijdens dat ze sorteren, kunnen ze uiteraard de woorden nog eens benoemen. Dus in dit geval zijn het de vervoersmiddelen die samenhoren en de kledingstukken die samenhoren. Zelf te controleren op juist of fout, maar je kan altijd heel gemakkelijk eigenlijk altijd al die afbeeldingen terug naar beneden plaatsen door op dit symbooltje te klikken in het midden. Een derde tool is zoek het verschil. Klik opnieuw op start. Zoek het verschil. Dus we gaan eigenlijk juist kijken welke afbeelding dat er verschillend is. En we gaan de verschillende afbeeldingen benoemen. Dus in dit geval is dat de bal en de ballon. En zo kunnen we altijd verder dooroefenen. Dan hebben we ook nog een tool, wat past niet. Dat we juist in een rijtje gaan aanduiden wat er niet bij hoort. Dus wat hoort hier juist niet bij? Dat is dan de appel. En zo kan ik opnieuw eigenlijk doorheen de oefening gaan. En dan als laatste is er ook een simulatie van wat hoort bij elkaar. Wat hoort bij elkaar? Waarbij we perfect eigenlijk complementaire zaken bij elkaar dienen te zetten. En dat is een speelse manier om die woordenschat in het boekje nog eens te herhalen, maar ook vooral om als leerkracht te registreren of die basiswoordenschat van het boekje nu beheerst is en of dat we dat boekje eventueel nog eens mee opnieuw geven naar huis of dat we gaan zeggen, kom, we staan nu al iets verder, we kunnen naar het tweede boekje gaan. Belangrijk is dat als u nog vragen heeft, kan u altijd rechtstreeks contact opnemen met de adviseur van uw regio. En verder wens ik jullie heel veel succes bij het implementeren van de boekjes en om een extra moment van taal te creëren tussen leerkracht, leerling en ouder en leerling. Bedankt en tot ziens.